En in elke klas staat zo'n kast. Cada classe vai ter caixas. En in die kast zitten boeken. Nós estamos super contentes porque nós temos visita a Stichting My Book Buddy de Holanda. A fundação aqui faz uma donação grande na nossa escola e pensei nós estamos contentes de poder receber. A fundação aqui está existindo desde 2012. Nós fazemos donação de book de lesa na muita ronde mundo. Então, ano passado nós com um projeto piloto na Aruba com uma escola. E aqui tem dois outros escolas que participam do projeto aqui e uma escola na escola que aqui. Nós recebemos, cada classe tem caixa com o book dentro, segundo o nível de mucha. Então, cada mucha tem tas, e tas aqui está de material para proteger o book que vai casa. Então, também tem script que a Fundação MES a desenvolver, onde é muita por conta de sua experiência de lesamento e compartilhar com seus companheiros na classe. Nou, omdat ik denk dat het heel belangrijk is dat kinderen goed kunnen lezen. Elk vak wordt in taal gegeven en als je dan kunt lezen, dan heb je een betere kijk op de wereld, je vergroot je woordenschat, je wordt creatief, je kunt informatie uit de boeken halen. En dan is de filosofie dat die boeken zo dicht mogelijk bij de kinderen gebracht moeten worden. Want als er een bibliotheek op een eiland is, dan moeten kinderen soms heel ver om zo'n bibliotheek te bezoeken. En dan zijn vaak de boeken uitgeleend die ze willen lezen. Dus om zo dicht mogelijk bij de kinderen te brengen heb ik het concept zeg maar bedacht. Ja, op Curaçao ook, daar zijn we vorige week geweest. Daar hebben we 3 bibliotheken geopend. Maar we zijn ooit begonnen in Kenia. We zitten in Oeganda, we zitten in Tanzania, we zitten in Ghana, we zitten in Libanon, we zitten in Nepal. Dus allemaal kinderen die echt het nodig hebben dat ze boeken lezen. En die boeken zijn niet per definitie heel gemakkelijk te krijgen. Dank. Nou, de bedoeling is dat elk klaslokaal een kast krijgt, zodat de boeken ook in de klas gekozen kunnen worden. En kinderen krijgen een tasje om het boek mee naar huis te nemen. Dus ze kunnen thuis ook lezen met opa, oma, mama, papa of andere familie.